Mark, we hebben net een hele leuke, mooie, attractieve wedstrijd te zien waar in onder andere ook een van jouw toprenners de hoofdrol speelde. Vertel, wat denk je van die wedstrijd? Zoals gezegd, twee goede Belgen en een van ons bij. En ik denk dat zij het onder hun uitgemaakt hebben, denk ik. En Laurens heeft geprobeerd in de tweede ronde. Is gevallen, is naar die nog eens gevallen, maar dat hoort bij de wedstrijd. Maar ik denk dat Michael zo goed was lekker als Laurens en dat het gewoon hier een rol gespeeld heeft van wie heeft nu net het minste foutje of het minste detailje gedaan. En ik denk dat Laurens gewoon één cruciaal foutje gemaakt heeft en dat is Michael de kans gegeven om aan te zetten op prop en zelf in vierde positie te zitten. En dat geeft hem ook de kans om 20 meter te pakken en is dat cruciaal geweest? Misschien wel. Dus, ja, ik zag op een gegeven moment wel dat Stango 3 bij Laurens in het wiel kroop. En bij Laurens toch wel het nodige afstopwerk deed. Wat ik voor een titelkandidaat wel een ding vind. Ja, dat was ook op plaats. Maar uiteindelijk is het ook zo. Dit zijn beloftes en geen betaalde renners. Ze moeten niet achter elkaar rijden, maar ook niet tegen elkaar. En ik denk dat Laurens gewoon geprobeerd heeft op laatste om Stango 3 eraf te rijden. En geprobeerd om naar Michael te rijden. Is niet gelukt. Stan laten terugkomen en dan Stan, zoals het eigenlijk een landenspel moet zijn, het werk laten doen en dan zelf die tweede plaats gepakt. Ja. Dat is misschien perfect, maar uiteindelijk, als het dan van onze ploeg mag zijn, dan is het net niet. Het is een goed uitgespeeld spel. Ja. Michael wordt eerste, Laurens tweede, Stango 3 derde. Dat is toch wel iets waar ook de goede gemeente mee kan leven vandaag. Ja, ik denk dat als Belg zijn dat wij het maximum eruit gehaald hebben. Maar ik denk langs de andere kant dat Stan ook denk ik wel het maximum eruit gehaald heeft. Hè. Dus hij heeft ook wel een goed seizoen gereden. Misschien de laatste weken net iets minder of misschien wat weggestoken. En dan denk ik dat hij wel mijn derde plaats ook mag komen.